Hoi, Olaf Vos hier van Centrum Groningen Taal en Cultuur van CGTC. Ik wil het met je hebben over de wiesneus en wel over de prijs lang, de prijsuitreiking van de woordsuiker. Nou, elk die het opstuurt die had eigenlijk schout, dus naar je doorkent naar je liggen. Maar ja, er kunnen maar ooit de grote prijs winnen. Dus daarom kom ik hier met de prijsuitlang. Het goede antwoord was trouwens: meer bewegen begint met minder zitten. Nou, vooruit als een kou. Meer bewegen begint met minder zitten. Nou, eens even kijken maar. Wel het de prijs won. Nou, dat ben ik twee. Nee, ik moet er maar aan hebben. Tirza de Leeuw uit Olpekel. Tirza uit Olpekel, 10 jaar en die zit op de Groen van Prinsteren schaal in Pekel, denk ik. Ja. Nou, en Tirza die heeft dus een mooie grunnige prijs gewonnen. Het is nog een verrassing, maar Tirza komt eraan.